je bent uiteindelijk van de Montbetier. Ja, wie ben we betierd van Hagen? We tekenen van Mat weer even los. Nou, het kan hè, dan mag er een broek van meidje en gewoon lekker knallen het hier uit. Dat is toch wat het leukste wat er is natuurlijk. Ja, het is nogal wat oors als oors. Je hebt wat aanpassingen doen matten. Ja, we hebben bij de voorbereiding begint al. Hè. We moesten een coronaplanmeidje van de gemeente van hey, hoe zullen we dit hier invullen, hè? Een platte groentje maken. Nou, zodat we wel eurometer afstand houden kunnen natuurlijk. En nou, dat hebben we wel wat redelijk realiseren kent. Dat slagen natuurlijk net altijd, maar in een grote verhaal natuurlijk wel. En nou, in groepjes, de bidelgen het vullen en de bidelgen. En dat gaat hartstikke mooi tot nota. Daar ben we wel blij mee. Ja, en waar zit mij? En hoeveel bussen knallen je in? Ja, het was het inderdaad. Maar de andere week misschien het loon hier maken. Maar Joet is wel mooi. Maar Joet mij een stuk of 9 bussen. En ja, dat gaat wel lekker. Dan krijgt hij een aanval, die vertrouwen we niet meer. Ik de achterkant ervan. Dus die hebben een kans met. Maar ja, dan zeg ik het hartstikke mooi. Ja, toen zei dus al met de gemeente om tafel zitten, een plansje kunnen. Burgemeester Agricola. Je had knapje aan de wanden, hè? Nou, die is als ik shock waar ik nog wist ben, dan gaat het goed. En die zegt van, ze nemen hun verantwoordelijkheid en dat vond ik heel mooi te zien. En ik ben trots op je jeugd. Ja, maar het is al hier even onpas. Het is zoals. Het is net zoals wat normaal kennen hier in de regio. Traditie gaat terug. Ja, dat doet jou ook wel goed natuurlijk. Ja, zeker. Het is nu de 4e keer dat ik het gebied zit in mijn maatje. En in ieder geval de oude 3 keer weer gewoon hartstikke mooi. Het is oerlijk een groot feest. Maar het moet nou dit hier even wat oors. We hebben als Friese burgemeesters er hut van maken in de veiligheidsregio's. Dat gebied zit tot hier in het noorden trok in kan. En mooi natuurlijk wat beperkingen. En we hebben goede afspraken gemaakt met deze mensen. En de verantwoordelijkheid laat ik van groot part bij de gebiedsploegen zelf. Maar ik hoop dat ondanks dat toch dit ik weer een mooi gebeuren wordt. Ja, en dat de jeugd in wat gedraagt, dat zijn je ook al, dat ze geen rattig uithalen. Ja, dit is dan nog een oplossing, ze kennen nog terug. En dan jong, maar hoop je dat het al wat rustig blijft. Ja, ik hoop het Joen en ik. En die zegt van, de volkszoen ziet er voorop. We hebben al de pers lezen kennen van dat nou straks de ziekenhuis nog voor een keuze staan met de wie geven we wel helpen, net helpen. Ik hoop dat voor de jeugd dat ik een signaal is. Want ja, als er met hun wat gebeurt, was ik graag dat ze geholpen worden. Maar in ieder geval, nou even wat rustig aan. En we hopen dat we mooi het hier in 2022, dat we dan weer die ouderwetse feesten horen kennen. Ja, en dan zelf ook even weg knallen. Dank ik zelf op kanaal, maar natuurlijk dat is prachtig mooi.